Hoi, ik ben Dylan en ik film vandaag voor jullie de kindervakantieweek in Oostburg. De kindervakantieweek is dat kinderen 3 dagen kunnen spelen en hutten bouwen. Veel plezier met het kijken naar mijn filmpje. Waarom ben je vrijwilliger geworden? Ik heb dit vorig jaar gedaan. Ik vond het super leuk om te doen met kindjes en zo. En vorig jaar had ik het gedaan omdat het van school moest. Maar dit jaar dacht ik van, ik doe het nog wel eens, want het is zo leuk. Leuk om mee te bouwen. Ja, het is heel leuk om de kindjes bezig te zien en zelf te helpen. En het is echt heel schattig. Hoe oud moet je zijn om vrijwilliger te worden? Volgens mij als je 13 bent mag je vrijwilliger zijn. Oké, bedankt voor het interview. Bedankt. Goedemiddag allemaal. Goedenavond. Goedenavond. Waarom organiseren jullie dit? Om de kinderen van de gemeente Sluis ieder jaar in de laatste week van de vakantie een leuke tijd te bezorgen. Activiteiten te organiseren en nog even de laatste week voor de school weer begint terug plezier te maken. Waarom ben je vrijwilliger geworden? Ik deed zelf mee als kind en daarna ben ik automatisch eigenlijk overgeschakeld naar vrijwilliger geworden. En ik denk dat ik nu zo'n 15 jaar vrijwilliger ben, zoiets. Ik ben eigenlijk ieder jaar ingeschakeld om het hout uit te delen. Dus meebouwen doe ik dan iets minder. Maar ja, ik vind het inderdaad fantastisch om te doen. Hoe oud moet je zijn om vrijwilliger te worden? Je moet eigenlijk het eerste jaar van de middelbare school afgerond hebben. Dus als je 13 of 14 bent, kan je vrijwilliger worden. En dan vanaf dan totdat je oud genoeg bent om ermee te stoppen, zeg maar. Bedankt voor het kijken naar deze video over de kindervakantieweek in Oostburg. Nu ga ik zelf ook nog even hutten kijken. Doei!